Hey hallo, leuk dat jullie weer kijken naar deze extra video van Magical Rides. Ik heb net post gekregen. En als een Samsung fan vandaag post krijgt, dan kan dat maar één ding betekenen. En ik hoop dat het wat het betekent hierin zit. Want dat ontdekken samen met jullie. Ja, kan natuurlijk niet anders. Samson en Marie CD 3. Ik heb hem een paar dagen geleden al in mijn handen gehad, maar toen mocht ik hem nog niet kopen, helaas. Maar ja, hier is hem dus echt in mijn handen. Samson en Marie CD 3, inclusief bonus DVD. Aan de achterkant ook nog een leuke foto van Samson en Marie. Met als liedjes Klaar voor de start, Olé Pistolé, Bubberlip, De Antillen, Lieve Samson, SOS, Klap maar in je handen, We gaan naar Spanje, Samson is bang en Het is winter. Een aantal van deze liedjes hadden we natuurlijk al kunnen raden, aangezien dat al deze liedjes nog niet op CD verschenen waren. En nu gaan we beginnen aan het moeilijkste gedeelte van de unboxing, namelijk het opendoen van het plasticje. Maar het gaat goed deze keer. We zijn er blij mee. En ik heb te vroeg geroepen. Het blijft een beetje hangen. Ja, verrassen. We zijn er. Plastiekje natuurlijk in de vuilbak. Maak van de zee geen soeptroep. Het gaat gebeuren. We gaan het open doen. Aan de binnenkant gaan we gelijk het boekje bekijken. Dat er super moeilijk uitgaat. Aha, dat is een twee delen. We hebben een bon van Plotseland met 25% korting op de parken. Plotseland op alle, Plopsa Qua, Plopsa Station, Plopsa Co, Plopsa in de Hassel, Plopsa in de Koevoorde en het Plopsa Hotel min 5%. Dus als je een keertje wil slapen in Plotseland, ideaal hè. Goed, we gaan beginnen. Eens kijken of we het eruit krijgen nu. Dat was vroeger al moeilijk, het is nog altijd moeilijk. Stel ik iets anders op vinden. Het ding is al helemaal gekreukt, vreselijk. Goed, het boekje met al een klein scheurtje. Binnenin, oh superleuk. Foto's. We hebben foto's van de opnames van Antillen, Spanje, ook Antillen en dan optreden van Samson en Marie. Kei leuk. Oh, nog meer foto's. Superleuk. Ook nog de Antillen. We gaan naar Spanje, het is winter en optreden van Samson en Marie. Ik zou er zomaar kunnen opstaan. Nee, want het is tijdens de Ketnet Zomer als ik het goed heb. Ketnet Zomertour. Want ik zie precies een strand. Ja, dan moet het al heel straf zijn als ik opsta. Even kijken. Ah. En natuurlijk beelden van de allereerste kerstshow. Ik vind het heel leuk. Het is een soort van klein mini kerstshow boekje. Ik leuk, ja. Normaal gezien staan er al zo wat liedjes, teksten en foto's, maar dit vind ik wel erg leuk. Ja. Gaan we later eens een keer goed lezen. Goed, dit is hem dan, de CD met een foto van Samson en Marie. Ja, ik weet niet veel over zijn. En dan maken ze het ons moeilijk, want hier hebben we natuurlijk ook nog de kerstshow DVD. Gelukkig toch wel vrij, ik vind het ook een heel mooie DVD-cover. Willen jullie deze DVD-cover gewoon, al wil je deze DVD gewoon in een hoesje steken met een mooie cover, dan kun je die cover hieronder ook downloaden. 1 week lang laat ik de link werken, dus wees er snel bij. Dan hebben jullie een mooie DVD voor in jullie collectie. Ik ga het zelf ook doen natuurlijk.
En dan gaan we nu even luisteren naar CD 3. Zo, ik heb alles in orde gemaakt om op de CD te starten. Ja, we gaan gewoon even de liedjes beluisteren die we nog niet kennen. En dat zijn er toch wel een paar, dus dat is wel heel fijn. We gaan beginnen met Klaar voor de Start. Ja, Klaar voor de Start. Goh, tof nummer. Echt een heel tof nummer. Ik vond dat bij Samson & Gert al een heel tof nummer. En ik vind dat ze het heel leuk gehouden. Echt die heel leuk gehouden hebben. Echt die jaren 90 vibe zit er nog altijd in. Samson & Marie hebben tot nu toe eigenlijk alle nummers moderner gemaakt. Dus het is nog altijd moderner, maar het is toch wel heel trouw gebleven aan het origineel. Vind ik heel tof. Ik ben vergeten te vertellen wat ik van de originele nummers vind. Dus Klaar voor de Start heb ik nu verteld. Het origineel nummer vind ik een heel tof nummer. En het is eigenlijk tof gebleven. Het volgende nummer is Olé Pistolé. Ja, dat is een feel-good nummer, hè. Je kan er gewoon niet anders dan meezingen. Dus ja, het was in de tijd al een nummer dat heel catchy hype was. Het nummer zou nu perfect gewoon opnieuw kunnen gebruikt worden als Samson. Maar we weten niet wat er gaat gebeuren, want Alles is Op kreeg jaar geleden een country versie. Misschien dat een van deze nummers ook heel anders gaat klinken als we gewend zijn. Maar we gaan direct beginnen aan Olé Pistolé. Ik ga deze ding niet geluisterd, hè. Ja, ik wist hier niet van. Hè. Ik wist hier echt niet van. Ik heb dit niet beluisterd op CD of op iTunes of whatever. Ik wist het niet. Dus dit was een pure gok. Maar Olé Pistolé als country nummer, het kan perfect. Ja, country nummer, het is een kleine lichte country touch. Maar het is vooral ook weer dance. Wat ik wel tof vind. Ja. Ik vind het tof. Ik ben fan. Ze zou bijna een medleytje kunnen maken. Van Olé Pistolé en Alles is Op. Ik hoop trouwens dat er in de nieuwe kerstshow heel veel medleys gaan gebruikt worden. Net zoals in de originele kerstshow. Met een ruimtewezentje zoveel jaar geleden. Daar zat ook heel veel medleys in. Dus ik hoop dat ze dat opnieuw gaan doen. En dat zou perfect kunnen met zoiets. De volgende twee nummers zijn Bibberlip en de Antille. Die kennen we natuurlijk. Bibberlip, ja, ik weet er nog altijd niet uit wat ik ervan vind. De Antille, topnummer, hè. Ik hou ervan. Ja, maar op 5 is Lieve Samson. Dus ik ga zo dadelijk eens luisteren. We gaan even eerst Bibberlip skippen. Spring is, spring is, spring.
Ik weet niet wat ik het doen ben. Ik wil alvast zeggen, Lieve Samsel is natuurlijk een heel traag liedje. Een heel leuk liedje. Ook een heel belangrijk liedje weer voor Samsel. De originele clip werd opgenomen in Plopsa in de Hasselt. Dus dat is echt voor mij heel fijn. Het is ook met een koor, het origineel. Ik ben heel benieuwd wat ze hiervan gemaakt hebben. Het zou ook zo een beetje het Samsel-lied van Samsel en Marie kunnen worden. Ja, ik vind het wel tof. Ik ben heel benieuwd, maar ik hoop dat we het gaan aan de praat krijgen. Ik ben hier een beetje aan het werken, zodat ik weet wat ik doe. Zo, we gaan het terug gaan beginnen. Lieve Samsel. En daarmee ben ik zo blij. Samson heeft vier hele zachte pootjes. Hele zachte pootjes en daar loopt hij mee naar mij. Hele zachte pootjes. Lieve, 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 lieve Samson. Lieve, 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 lieve hond. Lieve, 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 lieve Samson. Lieve, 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 lieve hond. En dat snuffel ik mee rond. Oké, lieve Samson. Ik denk dat dit nummer van alle nummers me eigenlijk het meeste verrast heeft. Echt waar. Het liedje begon eigenlijk heel trouw aan het originele. Hoe verder het ging, hoorde ik in één keer belletjes. Dan hoorde ik in één keer een xylofoon. Maar het bleef eigenlijk best trouw aan het origineel. Toen in één keer begon ik daar een klarinet te horen en andere blazers. Het werd leuker en leuker. En aan het einde hadden we een draaiorgelmuziek. Ik vond het fantastisch. Ja, ik word hier blij van. Ik hoor dat heel graag, al die muziekinstrumenten door elkaar. En toch bleef altijd die gitaar, dus de gitaar die we in het originele nummer horen, bleef echt heel goed hoorbaar. Maar als je dan heel ver in het liedje hoorde, dan hoorde je al die instrumenten die dan... Het voelde een beetje alsof Samson en Marie met een gitaar ergens op een plein zaten. Hè? En dat er stiltjes bij beetje meer muzikanten bij kwamen. Als ik een videoclip zou maken van dit nummer, dan zou ik het zo doen. Samson en Marie op een pleintje en dat dan al die muzikanten bijkomen. Ja, ik ben fan van deze versie. Het originele versie is al super leuk. Maar deze versie, ja. Ja. Goed. Gelukkig moeten we geen SOS doen voor deze CD. Want het is een heel leuke CD. Maar we gaan toch SOS doen, want dat is het volgende nummer. En SOS, het origineel, ja. Dat was al vroeger een heel snel upbeat nummer. Je had die... dus dat was altijd een heel krachtig nummer. Ik ben heel benieuwd wat Samson en Marie hiervan gemaakt hebben. SOS, ja. Weer een heel tof liedje. Het begon voor mij iets rustiger als het origineel. Maar al na een paar seconden leek het precies een nummer van Reggie, mijn buurman van Milk Inc. Of hij had een liedje daar. Het blijft een heel up-tempo nummer. Iets meer Milk Inc. vibes. Ja. Ik vind het wel leuk. Maar
ja, het is niet voor mij niet het beste nummer. Maar ik, ja, ja. Dus, maar het is, ja, het is goed. Klap maar in je handen. Ja. Wat moet ik erover zeggen? Het is weer zo'n nummer dat je niet kan stil blijven zitten. Ik ben heel benieuwd naar deze. De origineel vind ik heel tof. En ik zal deze denk ik ook wel heel tof gaan vinden. De zomer is weer in het land. Kom je doen een ronde dans. Jij hebt je liefste dier, wat hebben we plezier. Klap maar in je handen, stamp maar met je voeten. Fluit eens in je tanden, zet ze op een rij. Oké, ja, klap maar in je handen. Heel, heel trouw gebleven aan het origineel. Zet het alsjeblieft in de kerstshow. Dat is zo'n nummer dat iedereen wil meedoen. Dat je zo leuk en vrolijk kan doen bij het ballet. Ja, het is tof. Het is wel voor mij een heel moeilijke. Want klaar voor de start. Super goede intro voor een kerstshow. Maar klap maar in je handen is ook een goede intro voor een kerstshow. En niet alleen de kerstshow, ik kijk ook al uit naar de nieuwe zomershow, waar deze nummers waarschijnlijk ook wel in zullen verschijnen. En dan vragen we ons natuurlijk nog af, gaan we het nog ooit met een live orkest zien? Het zal wel heel tof zijn om dat dus nog eens met een live orkest te horen. Maar ik vind deze versie ook al heel leuk. Het volgende nummer is We gaan naar Spanje. Dat kennen we natuurlijk. Het nummer daarna is Samson is bang. En Samson is bang hebben we alles gehoord in een kerstshow. Dat was dus eigenlijk een verrassing en geen verrassing. Want we hadden het al gehoord. Ik ga het gewoon proberen te luisteren. Dus als ik het goed heb. Dus we gaan naar Spanje. En dan. Nu Samson is bang. Samson, wees bang van je tik tegen de ruiten van je luid op onze gang. Samson, wees bang van de donder en je bliksel van een schaduw op de hang. Bang, Samson, wees bang. Samson, wees bang van je tik tegen de ruiten van je luid op onze gang. Samson is bang, van de donder en de bliksem van de schaduw op de haan. Samson is bang. Ja, Samson is bang. Ik hoop niet van deze CD, want deze CD is top. Het volgende liedje is natuurlijk Het is Winter. Ja, twee kerstliedjes op één CD, dat is tof. Maar Het is Winter kennen we natuurlijk al. Dus dat gaan we nu niet speciaal luisteren voor deze review. Maar ja, dat brengt ons natuurlijk weer bij de kerstshow. Zoals we wel allemaal weten, gaat de kerstshow dit jaar iets zijn met een ruimtewezentje. Ik heb u al verteld dat er ook heel veel medleys in die show zaten. Nu hoop ik heel hard dat we net als bij de vorige kerstshow een soort van preview krijgen van een nieuw nummer. En dan hoop ik dat er een medley komt met Piratenpop 3, SOS en Storm op Zee. Tijdens het zeegedeelte. Dat zou echt heel tof zijn om op deze nummers samen te horen. En hebben we eigenlijk een preview op Storm op Zee. Het zou een heel tof Samson Marie nummer zijn.
Net zoals alle liedjes die erop staan. Ik vind het jammer dat er maar 10 zijn. Het had er perfect meer kunnen zijn. 12 zou leuk zijn, maar dat was maar 2 meer. Hè. Ik vind het toffe cd. Toffe nieuwe nummers. Ja, ik blijf erbij. Lieve Samson is voor mij de grootste verrassing. Ik vind het een heel fijn nummer. Maar ik vind alle nummers wel goed hoor. Ja. Ja, zo goed gedaan onze Samson Marie. Ben er fan van. Ja. En het is natuurlijk heel fijn dat er ook een gratis dvd bij zit. Of ja, gratis. Je hebt er natuurlijk wel voor betaald. Maar dat er de dvd van de nieuwe Kesha bij zit. Dus die gaan we ook heel snel kunnen bekijken. Ik vind het natuurlijk wel jammer dat er geen aparte hoes is gekomen. Maar het is wel iets dat we al eerder hebben gezien. Bijvoorbeeld ook bij de K3-show dat er eigenlijk de cd, de nieuwe K3-cd en de dvd samen verkocht werd. CD samen met DVD. Dus het is wel iets dat we de laatste jaren al meer gaan zien, meer gezien hebben. Maar ja, we kunnen er onze eigen hoes rond doen. En hebben we toch een mooie DVD voor in onze collectie. Ik hoop dat jullie allemaal deze CD heel snel in jullie bus krijgen. Of voor Sinterklaas, of voor Kerstmis, of wat dan ook. Voor jullie verjaardag, wie weet. Het is een aanrader. Ik hou ervan en ik ga hem snel eens opnieuw luisteren en natuurlijk heel snel de dvd kijken. Laat ook onder in de reacties weten wat jullie van deze cd vonden, wat jullie favoriete nummer is. Laat weten welke nummers jullie nog willen horen ooit. Ik ben heel benieuwd naar al jullie verhalen en hopelijk vond jullie het een leuke video. Als het steekt, dan zeker jullie duimpje omhoog. Vergeet ook zeker niet te abonneren als je dat nog niet gedaan hebt. En graag tot de volgende keer. Daag!